Just wie in de skippers om het 10 uur allebei niks het feestien. En vanmorgen om 10 uur lijnen ze dus allejaar op de start. Nou ja, allejaar, dat zullen we Ases vertellen. We zullen eerst die start die er wel aardig uitkomt voor Snits en voor wat zijn. En Drachten, let op, Drachten draait daar bij wij. Die lieket er het slachtoffer van te worden, leidt onder wat zijn. En die wil daar zo gauw mogelijk wij. Wij denken dus net meer om Drachten. Wij denken om de orenman die we alle jaar sjoggen. Wij denken om de man, kijkers Philips, of de hele mannen die hier zitten. En Lemmer die er onderin zitten. En Langwar. Maar ja, die had de slag ik net helemaal. Want je mat net helemaal naar de kant daar. En we missen ingen. En dat is Jereveen. Die man bin nog dwaande. Nee, de oorvaring met Drachten. Juster ontdutsen ze nou te let. Dat er nog wat stikken wie. En dus zit Pieter Brouwer naar de wedstrijd te zien. En wat shot er dan? Dat shot er die man die er juist op zijn skip hier, Albert Visser. En die gaat als eerste om de tonnen. Ja, dat is een geweldige prestatie van Drachten. Die komen in één keer van de orenkant van de Geulau. En die zeggen van wij zijn baas over alles. En iedereen die moest er balans draaien. Ik denk dat Zuidwest ook daar als tweede om de tonnen komt. Nou, en dan komt Bolzert ertussen. Daar zit Snits dan bij te lopen. Ja, het is een gekriebel en gekruel van de orenwereld. Maar het gaat mooi eruit. Ja, Snits is dus net na de eerste route al on kop. Er moet wat gebeuren bij die man. Want die moet de street omgingen. Nou, dat is wel leuk. Gaan we verder wien. En dan gaan we naar de onderste ton. En dan gaan we met Drachten voorop. Drachten leidt er keurig. Had geen enkel probleem. En dan moet ze al even de loerte innemen, want dan is de tonnen er al haast. En dan show ze daarachter Bolzert en de Zuidwesthoeken. En ja, die gaan volle meer leien met elkaar dan met Drachten. Dus het omzien van Albert Visser, dat kan wel wat hinnenbruien. Die stieve koelte van de mond. Zo hier bij de Zuidwesthoeken. De Rijndruppen, of de Etterdruppen, die komen al op de camera te lonen. En Bolzert gaat er begonnen. En die man heeft echt zwier werk, want die maakt de scoort een onloeken daar bij die onderste tonnen om op Wijnij heeg te komen. Nou, en dan showen we Zuidwesthoeken en Bolzert bij de bovenste tonnen op een nij. En dan blijkt dat Drachten nog altijd voorleidt. Want die gaat hier voorlangs bij de Zuidwesthoeken. Maar ze zijn al vreselijke dicht bijkomen. Op een of andere wijze. Ja, Zuidwesthoek moet even ouw houden en kan dan om de tonnen. Die wordt bijpraat door Pieter Meter. En die Jouwer komt er ik al aan. Net zo'n groot zeil erop. Maar het gaat geweldig met de Jouwer. Nou, en die man die vechten om het leven alweer. En Snits zit daartussen, die komt Deppos achterom. En als Snits er dus tussen zit, ja, dan zitten alle skippen dicht bij elkaar. Dan is er geen enkel probleem. Alleen, ja, dan moet er volleindig strijden worden. Nou, zo zien we dus dat Huzem daarachterlangs gaat wat zijn. En dan komt Lemmer. En dan komt Grauw ertussen. Nou, eens even zien wat die man alweer door. Die komen voorlopig net zo voor. Die zitten wat achterin eigenlijk. Dat is net zo aardig, want die wollen wel beide wel naar voren. Prachtig beeld trouwens, in de scène in. Die van de morgen toch wel aardig publiek ik nog. Nou ja, en dan show je de rest van het verhaal. Show je weer naar Drachten. Gaat die er van los? Ja, die gaat er van los. Zuidwesthoeken, Bolzert erachter. Ja, en dan komt Snits nog een keer. Snits. Ja, Snits komt in één keer naar voren. Die ben ik bij de Geul West. En die zijn van, nou ja, Drachten pakken we dan op dit moment net meer. Maar de rest kennen we wel haar. Nee, Jouwer komt er nog om het hoekje. En die kan om de tonnen komen. Maar even voorrang aan Drachten ben ik heel dichtbij kwam. En dan komt Snits Azes in beeld om als stredden om de tonnen te gaan. En dan komt het vervolg van het verhaal. Maar dat zit, je short al je verschrikkelijke deun alweer bij elkaar. Er waren vol strijden terug al de scootjes, terug tredje scootjes om daarbij te komen. Nou, Zuidwesthoek gaat voort. Daar komt de hele mannen achteraan, denk ik. En dan komt de rest van het verhaal. En Drachten gaat voorop. Had geen probleem, want de Jouwer stekte hem omheug. En als de bliksem, de loerte eruit. Ja, de loerte eruit. En dan kan Drachten ik omheug komen. Dan is er geen enkel probleem meer. En dan moet Jouwer voorlopig zeggen, ja, je bent baas en wij komen net bij hem. En ze zorgen zuiver al een beetje triest omdat ze het in de gaten had. Bolzert komt Hulbot in het gerak bij de ton. Die hult niet een probleem. Ja, de hele mannen die krijgt die haast om. Als ze er achterlangs gaan, dan hier ze helemaal omlijn. Ja, nu moet ze er maar wat tussen prutsen. En daar ben de Bolzerters verschrikkelijk leuk om. Ze hadden protestvlaggen er even in gaan. Maar dat weer niks. Nou ja, dan show je dat Snits het tweede plakje inneemt. Die gaan Jouwer voorbij. Ja, geen enkel probleem. Het rent gewoon volle hudder als de rest. Ze oren haar volle groter probleem. Wat zijn? Hij komt er wel tussen terug, maar hij komt er krek net.
En dan mag je maar wachtje op al die orenskippen tot je een keer roem hebt. Want ja, ze komen hoe stuurboord te verzeld. Nou, dan mag je de Zuidwesthoek er eerst om, dan mag Jennevoort er eerst om, dan mag Lemmer er eerst om. En ik geloof dat er nog in komt. Nou, dat wil zijn, kan er net komen. Maar Drachten komt er wel. Drachten wordt de winnaar. Nou, van deze wedstrijd van Maas. Want broer Douwe, die valt net meer aan. En dan je te voest omheug bij de skipper van het Dragsterskoetsje, Albert Visser. Nou, dan het dijklassement van de wedstrijd van de Veenhoop van de Mooier op woord zijn. Drachten wint, Snitstwadde, de Jouwer tredde, Bols het vierde, de hele mannen wordt vijfde, Grauw zegde, Jennewoord, Zonde, de Lemmer, achtste, Zuidwesthoeken, negende. Op het tiende plak eindigt Ljouwert, dan Langwarre op het elfde plak, woord zijn, tolfde, tredjende, Huzum en viertje het Jereveen.